Maar vuur er van gehouden via een goed idee. Met dikke bulles van papier-maché. Wie hamerde en sjoesterde bis 3 uur in de nacht. Het wordt allemaal goed en verschunder al verwacht. Wir bouwden in de bloemenschuur gevatteld kolenfrens. Maar wie het endlich veerlijk wordt, toen zag in insterhand. Ja, wat zag je? Er komen vernoets van zijn leven in de route. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Er komen vernoets van zijn leven in de route. Dat kind vernoets van zijn leven door de muur. In de boeken van het deuien en de nerven lang kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Tweemaal afgezet en op de kop. 4 handen aangetrokken en met 11 maan geduid. De waan wordt veel te goed gegruid. Wat amper was gevregeld, al dat duvel geprobeerd. Van al dat schurgen is ons oude waan verschangeleerd. 4 handjesjes op lager, maar verkriegen het niet goed. Nu wel toch met de drank weer, want de wordt toch het al doen. Yeah! En dan gaat het weer! Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven door de muur. In de boeken van het deuien en de nerven ram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Tweemaal afgezet en op de kop. 4 handen met de deur gezicht en handen heng voor kwijten. 4 druilen van de eerste dienst, dat kennen 4 vergeten. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven door geen duur. In de hoeken van het deuien en de nerven ram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Tweemaal afgezet en op de kop. Tweemaal afgezet